We staan hier in de zaal waarin we proberen Mata Hari tot leven te brengen. Ze beleeft haar grootste moment op 13 maart 1905. Een optreden in Musée Guimet, waarin ze haar naam maakt met een Oriëntaalse, exotische, sensuele dans die eigenlijk de hele Parijse elite op zijn kop zet. Mata Hari is geboren. Een van de objecten die in onze eigen collectie zit zijn de plakboeken van Margaretha. Zij heeft daar vanaf het begin van haar carrière geprobeerd om het beeld van wat er in de pers ontstond rondom haar carrière vast te leggen in knipsels. Die heeft ze heel netjes in ingebonden boeken gedaan met haar naam erop. Ze heeft ze zelf ingeplakt. En deze boeken zijn bewaard gebleven. En er is niet zo heel veel van Mata Hari bewaard gebleven, van haar persoonlijk. Dus dit zijn toch wel, dit zijn gewoon museale schatten die we koesteren. En in de zaal om ons heen danst Mata Hari en laat ze zien waarom ze zo'n sensatie is geworden.